Welkom bij deze instructievideo over de compressorkoelkasten. In deze video ga ik er een aantal laten zien, dus u kunt mooi even kijken welke koelkast zit in mijn caravan, zodat hij in ieder geval wel aan de beurt komt. We gaan beginnen met de koelkasten. We gaan beginnen met even wat basisprincipes van die compressorkoelkast. Die compressorkoelkast werkt alleen nog maar op 12 volt. Dus niet meer op gas en ook niet op 230 volt. Hij krijgt namelijk altijd de voeding, de stroom, de 12 volt, via de omvormer in de caravan. Die omvormer die moet uiteraard stroom krijgen. Dat krijgt u of van de 230 volt, of van de auto, of van de boordaccu. Mits dat is aangesloten. Die omvormer krijgt stroom en daardoor krijgt de koelkast stroom. Dus 12 volt. Je hoeft ook niet meer om te schakelen als je weg gaat rijden met de auto. Dat gebeurt allemaal automatisch. Ook zit er op elke koelkast een quiet standje, een silent, een nachtstandje. Elk merk heeft daar weer een andere naam voor. Wat gebeurt er dan? Dan gaat de koelkast wat zachter werken. Waarom? Er draait altijd een ventilatortje boven in de koelkast. En die kun je best horen. En zeker als je gevoelig bent voor geluid 's nachts of tijdens het slapen, kun je dat ventilatortje blijven horen. Dus zet hem dan op het nachtstandje, dan gaat hij wat zachter draaien. Let wel op, na een uur of 8 stopt dat nachtstandje weer en schiet hij weer terug naar zijn oorspronkelijke programma. Omdat deze koelkast heel goed koelt, je kan hem eigenlijk bijna een beetje vergelijken zoals de koelkast thuis, een compressorkoelkast, hoeft hij dus ook niet zo sterk te staan in de afstellingen. Als het tussen een graad of 15 tot 25 is, zet hem maar gewoon in het midden op standje 3 vaak. Dan koelt hij het allerbeste. Dus zet hem niet te koud, want anders dan gaat hij het echt wel wat slechter doen. Hij koelt veel beter dan namelijk de ouderwetse absorptiekoelkast. Nou, dit waren even wat basisdingetjes. We gaan nu eens per koelkast kijken hoe die werkt. We gaan beginnen met de nieuwe hoge koelkast die je vindt in de Detlefs caravan. Omdat het gelukkig wat eenvoudigere koelkast zijn, is het display ook niet zo heel ingewikkeld. We gaan de koelkast aanzetten. De knop even ingedrukt te houden. Hieraan zie je inderdaad dat hij normaal staat ingesteld op boost. Daar ziet u dat night-standje. Dat doe je gewoon door middel van de modusknop. Ja, daar gaat hij. Nachtstandje. En dan zie je ook dat de koeling wat terugschiet. En als ik hem terugzet op boost, dan kan ik daar ook weer de temperatuur mee regelen. Even goed druk inderdaad. Zo. En eigenlijk met normale dagen tussen de 15 en de 25 graden op standje 3. En dan gewoon hier in dit geval in de normale boostfunctie. Nou, hij krijgt stroom. En er zit er geen storing in de koelkast. Als je even niks doet, gaat het display ook netjes uit. De koelkast van binnen met het grote vriesvak bovenin. De schapjes, die zijn allemaal verstelbaar. Als je zelf de hoogte niet goed vindt. En de bak voor de frisdranken die je ook uit kan trekken. Om de koelkast op het winterstandje te krijgen, de deur, zit hier een klein lipje. Die pak je vast en die duw je gewoon een centimeter naar beneden. Nu valt de deur precies in het lipje, waardoor die dus een standje open blijft staan. Om hem terug te krijgen, gewoon weer terug omhoog duwen. We hebben zojuist de hoge koelkast gehad en we gaan nu naar de Dometic lage koelkast. Bij deze display van de koelkast. Het zijn allemaal soft touch knoppen. We gaan hem aanzetten. We houden de aanknop even ingedrukt. En we zien dat hij nu op performance staat, op het minimale. Performance is eigenlijk het standje waar hij in het algemeen op staat, zodat je alles zelf kan bepalen. Silence is voor de nacht, zodat je de ventilator wat minder hoort. En boost gaat hij op vol vermogen even goed koud koelen. Om te kunnen selecteren drukt u op modus. Naar de silent voor de nacht. Dan kan hij ook maximaal tot medium. Hij kan niet kouder staan. Of we zetten hem op boost. En daarmee springt hij automatisch op maximaal en gaat hij even vol kracht zetten. Of weer terug naar performance waar hij eigenlijk standaard op staat. En dan kun je op het temperatuurtje selecteren hoe warm en hoe koud. Maar hij zal gemiddeld altijd zo ergens een beetje zo rond het midden staan. 2 of 3 is vaak koud zat. Ik wil u ook nog even de binnenkant van de koelkast laten zien. Gewoon in de greep vastpakken en open.
Het vriesvak zou er eventueel uit kunnen. Mocht u dus geen fan zijn van het vriesvak, kan die er gewoon heel simpelweg uit. Je moet altijd even met de deur kijken. Maar het vriesvak kan er heel makkelijk uitgehaald worden. Waardoor je dus een grotere koelkast hebt. Om hem op het winterstandje te zetten, zit hierboven een heel klein lipje. Dat kun je eruit trekken. Om het stalen palletje. Klik. En hij staat mooi op een kier voor de winter. Tijdens het rijden moet uiteraard de deur op slot. En dat doe je aan de hand van het grijze lipje. En zo zit hij vergrendeld tijdens het rijden. Nou, eigenlijk de koelkast in een kleine vogelvlucht. En dan hebben we als laatste compressorkoelkast ook nog de Dometic hoge compressorkoelkast. Met het display met een grote draaischijf bovenop. Deze vind je ook nog wel eens in de lage modellen. Dus dan is de bediening precies hetzelfde. We gaan hem eens even inzoomen op het display. Bij deze display houden we de grote grijze knop goed ingedrukt. Dit is zowel een drukknop als een draaiknop. We zien nu dat hij ingesteld staat op 3. Het accu'tje is misschien een beetje vertekenend, maar dat betekent gewoon dat hij op 12 volt staat. En hij staat nu in zijn normale programma in de performance. Als we de knop indrukken, kunnen we selecteren wat we willen in de instellingen of de temperatuur. Als we er dan weer kort op drukken, kunnen we hier de temperatuur instellen. Nou, 3 is goed. Als we dan weer op drukken, kunnen we naar de instellingen. En dan kunnen we bij user modus, even kijken of je het goed kan zien. Ja, user modus. Kunnen we performance, quiet voor de nacht of op boost als u even wat extra koelte zoekt, bijvoorbeeld aan het begin. Standaard is performance. Die is nu blauw en dan gaan we onderaan naar het pijltje om terug te komen. Drukken we er weer even op. Dan kunnen we hem ook nog naar instellingen, settings in het Engels. En hier kunnen we inderdaad bijvoorbeeld de piepjes uitzetten. En weer terug naar het hoofdmenu. Koelkast uitzetten is hem weer even een goede 4 seconden ingedrukt houden. Voilà, en de koelkast gaat weer uit. De koelkast weer van binnen. Met de verstelbare plankjes. De bakjes in de deur. Het flessenbakje in de groentela. En bovenin het vriesvak. Wat er ook weer uit kan, mocht u meer ruimte willen hebben in de koelkast. Dit was de instructievideo over de compressorkoelkast. Mocht u nou nog net een ander type hebben, de basisprincipes zijn allemaal hetzelfde. Dus ook mooi kopieerbaar voor de koelkast die u heeft. Nou, bedankt voor het kijken naar deze instructievideo. Mocht u nou nog vragen hebben, u bent altijd van harte welkom hier bij Campolife in Heinenoord.